5, 6, 7, 8. Dat is juffrouw. 2 juffers achteruit. Juffrouw vlak dat en vlak 6 rechtszijde. Achter 6 en 1 en hak. Je moet er wel alle weken eigenlijk gaan komen, want we doen een beetje samenvieren. Ja, hè? Ja, met samenvieren. De juffrouw moet het wel even voortdoen, want dan weten wij het net meer. Dit is een line dance groep voor 50-plussers, maar oorbeesken ben ik welkom. We binnen in 2000 ben ik met deze groep begonnen. En we bestaan er nog steeds, dus dat is mooi. Het hoogste punt wie in 28 leden. We hebben nu 23, helaas binnen Joert toch redenen meest aanwezig. Maar men komt hier voor het plezier. Ja, hè, dames? Ja! Zij sluiten uit. Zij sluiten uit. Zij gaan de kwartjes allemaal. Ja, allemaal bij het podium, hè? Jo, hoe nou even zitten? Wij zijn er net zo lang bij deze groep. We zijn het laatst bijkomen. En de groep die bestaat al 14 jaar. Vandaar dat wij het net heel goed doen. Ik heb mijn zus. Ja, mijn zus misschien wel, maar ik net zo heel goed. Maar we doen het met heel veel plezier. We hebben heel veel aardig gedaan. En we gaan maar heel veel plezier altijd heen. Ja, ik vind het heel mooi. Ik ben van volksdansen. We hebben een uitnodiging hiervoor gekregen en sindsdien doen we dit weer. Je bent er van het eerste uur? Ja, dan waren eerst zoveel proeflessen en daar waren wij ook al bij. En toen waren de zoveel dat het kon wel teruggaan. Nou, dat is heel leuk, heel gezellig. En je kent alleen nog doen. Zo je hoeft net maar de partner beslist. Nee. Zo die nou net zo graag bij doen wil, dan moet je wat. Ja. Ja, en dan kan je hier en dan ga je onder de lijn op en onder de dames is het heel gezellig. Ik ben wel heren, maar die ben hier er net bij. Nee. En die mis je net? Nee. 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 Ik heb mijn man, ik wil zijn kast, ik wil mij, maar ja, viel er niks voor. Nee? Nee, jammer nou. Ja. Hij zit liever op de bank. Nou ja, hij kan wel heel goed douchen, maar hij houdt net van cowboy douches uit er. En, nee. Douchen is toch plezier en blij opgewekt. Nou, dat vind ik toch wel, als je best en de dorst het maal kan, dan heeft toch wel wat een blij gevoel als je vet bent. En als dan doen ze dus in de kerst wat aardig, dan is het heel positief. Ik zei ze altijd, als je weet wat je rechter en je linkervoet is, ben je al een heel eind uit het 8 tellen kennen. Je moet het opslaan in je geheugen. En ik zei zoals het is een hele lange waai naar je voeten toe. Maar het houdt jezelf ik scherp. En ik zei, zolang ik gezond blijf, dan blow ik het wel. Ik heb mijn 25-jarig jubileum in maart gevierd. En ze zijn op naar de volgende zie. Nou, ik zei eerst maar tot mijn zondags te gaan, want ik ben 64 dit jaar. Ik weet niet hoe lang je blow moest met jezelf aansnikken. Nog maar een doenske maai man even. Abendot alleen maar. Ja? Swingend in de auto naar huis staan. Nou, tot na je weekend.